Begin met mijn phone. Ja, doe ik ook. Oké, wij slaan 3 eieren op je kop kapot voor 30 euro. Ja? Oké? Ja. Tim begint. Nee, hier komt ja. Hier hebben we 2, dus die worden eerst. Remco, het waren er maar 2, dus je krijgt geen 30 euro. Ja, die andere. Ga je haren maar wassen, dan kunnen we lachen. Oh, gast, mijn broek. Ja, mijn broek dan. Kom maar mee haren. Kom maar, pak even een doekje, Remco.